Oh, Mikey, jong. Mikey is nog vol, jongen. Ja, Mikey, jong. Mikey voelt wakker nog koud, jongen, Mikey. Hé, Mikey. Nee, maar we zo. Oh, Mikey, jong. Oh, Mikey is nog ijskoud. Wat is het? Ja, hij is... Nou, druk je Mikey, til fucking kont. Just... IJskoud, Mikey, hij is ijskoud. Mikey is ijskoud, jong. Oh, hij is goed die Ja. bocht, man. Jo. Sunom. Api me niet kent aan wat, Api. Hij loopt er aan mij, Api. Goed die bocht. Api me niet kent aan wat, Api. Wat is Api? Ik zoek een Api op, Mikey. Nee, maar je moet niet meer Api, maar dan pik je Mikey, weet je geen. Oh, Mikey. Jij. Zo'n man maak hij dan, man. Dat is prachtig. Het is een joke, ik zie, wat maakt je mij nou? Ja, ik moet hem ook drank nog Hey, bro, dat is nog maar de laatste keer, bro, man, joh. Ik is 17 jaar oud. Zo'n man. Yes, Jesus Christ. Is like 17, dat is de light. Prachtig, jongen, Mikey. Spannend bij. Ja, zo, Mikey.